Welcome to the Greenhouse Curacao restaurant. Here at the Greenhouse Curacao, our chefs expertly prepare your food with the highest quality and freshest ingredients. The Greenhouse restaurant is now serving breakfast, serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. In totaal 16 medewerkers van het Curaçao Medical Center zijn momenteel besmet met het coronavirus. 20 mensen zijn al opgeknapt. Dat meldt de Extra vandaag. Omdat er zoveel mensen in het ziekenhuis besmet zijn geweest, is er een medisch team uit Amerika ingeschakeld om te zorgen dat het werk gewoon gedaan kan worden. Veel van de mensen die besmet zijn geraakt zijn werkzaam op de afdeling waarbij COVID-19 patiënten liggen. Minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening Armin Conquet zegt vandaag in de Extra dat hij niks begrijpt van de houding van de vakbonden. Er is de afgelopen maanden veel overleg tussen de minister en de vakbonden die de ambtenaren vertegenwoordigen. En volgens hem ligt er een akkoord op tafel, maar weigeren de vakbonden dat te tekenen. In plaats daarvan zijn er 2 rechtszaken gaande tegen de regering. Die zijn aangespannen door de vakbonden. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Het Rijksinstituut voor Volksgezondheid en Milieu, het RIVM, is ervan op de hoogte dat er valse COVID-19-verklaringen via internet te koop zijn. Op die manier zouden Nederlandse toeristen naar Curaçao kunnen komen zonder daadwerkelijk getest te zijn. De Curaçaose epidemioloog Izzy Gerstenbloed heeft daarover contact gehad met het RIVM. Reizigers die vanuit Nederland naar Curaçao komen zijn verplicht een PCR-test te doen en worden Curaçao alleen binnengelaten als die test negatief is. Maar nu blijkt dat die test eenvoudig zelf te vervalsen is en ook als vervalsingen via websites en sociale media worden aangeboden. Zo meldt de website nu.cw. De Curaçaose politie heeft gisterochtend 2 mannen gearresteerd die worden verdacht van het stelen van dozen vuurwerk uit het Kruidhuis in Brievengat. De mannen hebben gisterochtend 2 containers opengebroken en zijn er met verschillende dozen vandoor gegaan. Uiteindelijk heeft de politie ze kunnen aanhouden. Het gaat om 2 Curaçaose mannen van 31 en 43 jaar oud. Ze zitten voorlopig vast. De gestolen dozen vuurwerk zijn door de politie in beslag genomen. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten is klaar met een reorganisatieproces dat begon in 2018. De bank wil daarmee de efficiëntie van de organisatie bevorderen. Gevolg is wel dat enkele mensen hun baan verliezen. En de Extra schrijft vandaag dat sommige medewerkers daar erg ontevreden over zijn, ook op de wijze waarop de mensen hun ontslag krijgen. Zo zouden mensen die al meer dan 20 jaar in dienst zijn worden ontslagen. Bonaire heeft geen coronabesmettingen meer en dat betekent dat de maatregelen op het eiland worden versoepeld. Dat heeft gezaghebber Edison Reina bekendgemaakt. Bars en restaurants mogen nu open blijven tot maximaal 12 uur 's nachts. Dat was nog tot 10 uur 's avonds. En casino's mogen nog langer open blijven, maar na middernacht mogen er in casino's geen alcohol meer worden geschonken.
En dan nog een positief bericht. Gevangenen van de SDKK-gevangenis hebben afgelopen periode hard gewerkt bij het opknappen van de St. Willy Broederskerk. De kerk is opgeknapt en schoongemaakt. En gisteren, tijdens de dag van St. Willy Broeders, werden de gevangenen uitvoerig bedankt door de pastoor. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.